Vakantieliefhebbers, welkom! Ik ben Marco, jullie parketeer en ik laat jullie de mooiste vakantieparken zien. Dat de Leidstert een veelzijdig recreatiepark is, kun je goed zien aan alle accommodaties die op het park te vinden zijn. Want naast de camping zijn er ook een aantal bungalows, waaronder deze vakantieboerderij, welke ik jullie uitgebreid ga laten zien in deze video. We lopen vanuit de hal zo de goed geoutilleerde keuken in. Want na een drukke dag op het park moet er natuurlijk gekookt worden om alles na te bespreken tijdens een fijne maaltijd met je familie of met je vrienden. De woonkamer neemt het grootste gedeelte in van de maar liefst 110 vierkante meter grote bungalow. Deze is stijlvol ingericht, heeft comfortabele meubelen en alles is erop ingesteld om de gast een zo optimaal mogelijke vakantiebeleving te geven. Drie slaapkamers telt deze bungalow. Voor de ouders staat er in de grote slaapkamer een riant tweepersoonsbed klaar. En voor de kinderen zijn er 3 boxsprings verdeeld over de 2 andere slaapkamers. En een van de hoogtepunten van deze bungalow is natuurlijk dit bubbelbad, waarin ik heerlijk ga ontspannen voordat ik jullie het park ga laten zien. Ben je benieuwd naar die video? Vergeet dan niet te abonneren, gooi een duimpje in de lucht en dan zien wij elkaar de volgende keer. Bedankt voor het kijken.